zitten. Wel hier blijven. Hoi. Hoi, Bas. samen. Hoi. Hoi. En wie is dat? Wie ben jij? Nee, oh. Is dit van dich? Dit is van mij. Ja. En wie had hij? Mats. Mats. Goh, wat een leuke naam. Ja, vernoemd naar mijn opa Mathieu. Mathieu. Mathieu Hermans. Ja. Dat was vroeger de meester van, of het schoolhoofd van de jongensschool in Horst. Ik kom eigenlijk uit Horst. Uit De Horst. kleine in de gaten al. Ja. Maar is het nou Mat of Mats? Mats, Mats. met een S erachter. Daar is toch Ja, ook, waarom ja, is er die S er nog achteraan gepleegd? ja. Dat vond ik leuk. Ik vond Mats vond ik, Een beetje te ouderwets. ja, simpel. Ik heb ook wel gedacht aan Matthijs, Ja. Thijs, maar ik vond Mats leuk. En waarom was het voor dich belangrijk om een stukje, hoe zou ik het zeggen, om hem te vernemen door Mathieu? Ja, ik vind dat wel speciaal om gewoon iets met een naam te doen. Mijn opa was toch wel een speciaal persoon voor mij. Vroeger kwamen er heel veel, hè. We woonden in Horst en ik ook. En veel dezelfde hobby's als opa, piano spelen, muziek. Opa was muzikaal. Ja. Hartstikke. Ja? Ja, Wat is die eerste muzikale herinnering aan opa Mathieu? blokfluit. Toevallig heb ik die foto van de week nog gezien, want mijn oma is vorige week overleden. Oh, gecondoleerd. Ja, dankjewel. En toen kwam een foto tegen waar ik echt een babytje van 6 maanden ben en daar zit opa en oma samen met mij met de blokfluit. Toen speelde Dick nog niet, Nee, neem ik dat aan. speel ik nog niet. Nee. Maar zeker niet. toen speelde opa bijvoorbeeld op de blokfluit liedjes voor Dick. Ja, zeker, ja. Oh. En wat zijn die dierbaarste herinneringen aan opa? En oma, eventueel. Ja, we deden eigenlijk altijd samen. Opa en oma hadden gewoon een heel speciaal huis. Opa deed heel veel met muziek, die deed potten bakken, boekbinden, waar echt zo zelf foto's maken en ontwikkelen. Dus heel gewoon creatieve herinneringen. Altijd met opa en zijn knutselhok. Leuke dingen doen samen. Wat een creatieve man. Ja, we waren een hele veelzijdige man. Ja. En wat was zijn vak eigenlijk? Hij was hoofd der jongensschool. Het hoofd van de school? Ja. En vroeger waren dat heel wat. Hè. Dan waren ze echt, woonden ze nog in zo'n kerkelijke woning, zeg maar. Want de school was vroeger echt aan de kerk verbonden. Ja. En als hoofd der school was toch wel een persoon in de gemeenschap, zeg maar. Wat apart. Ja. Had opa ook wel een bepaalde kant die streng was? Ja, zeker. Ja? Zeker. Jawel, we waren ook een hele strenge man. Ja. Jawel. Ik weet het natuurlijk van verhalen, want voor mij waren we altijd hartstikke lief. Ja. Maar ik heb wel eens verhalen. En net zoals nou met de begrafenis van oma, dan waren we in de kerk en door de man die er nou het orgel speelde, die kende opa dan ook. En die zei van ja, ik heb in de 6e klas nog bij opa in de klas gezeten. Ja, we waren een fijne leraar, maar we waren wel streng, zeggen ze dan nog. Dus ja, dat... Over streng gesproken. Maar niet naar de straat. Kijk. Hier blijven, hè? Over streng gesproken, ja. Nou, nee. Dit is helemaal niet streng. Dit is gewoon een moeder die goed op haar kindje let. Het is best lastig af en toe met hond. Ik doe dat niet vaak, dat ik ze allebei los heb, zeg maar. Meestal heb ik hem in de wagen, want die gaat alle kanten op. Best apart trouwens, een witte boxer. Witte boxer, ja. We hebben ook altijd heel veel, 3 weken terug waren we in de dierentuin. We hadden altijd heel veel aanspraak van is dat een boxer en een witte, die zien ze bijna nooit. Nee. Hij is al 10,5, dat is al een oudje. Maar dan toch nog zo speels. Ja, die is heel actief. Maar dit is ook wel een beetje de boxer eigen, hè? Ja, zeker. Het zijn echt van die speelse lieverds zien het. Ook als vriendin komt met kindjes of zo, dan doe je het echt een vleegkoord. Hoe was dat in het begin dan? Want Mats is de enige. Eerste, ja, de tweede is onderweg. Ja, tada! Wie had dus Mats nu? Bijna 2,5, voor de mond 2,5. Is dat altijd zo'n vrolijk? Ja, dat is altijd vrolijk, altijd.
Alleen als ze net wakker is. Ja, nou oké. Maar dat heette ook van mijn opa en Mathieu, heb ik begrepen. Die waren ook altijd het eerste oor chagrijnig. Oké, dat was geen ochtendmens. Nee. Oh. Ja, zo is het leven, hè? Vallen of... Ja. Wie was dat voor onze witte bokser toen Mats er in één keer was? Want het zussen wel eens, hè? Dan is het wel even een spannend moment, want dan kreeg het hondje in één keer concurrentie qua aandacht. Nou, hij vond het prachtig. Hij vond het echt prachtig. Hij had op het laatst wel heel veel interesse voor mijn boek ook. Onze kat trouwens ook. Die kwam er niet in te opleggen. Maar hij vond het van begin af aan prachtig. Toen moest hem alleen een beetje remmen in zijn enthousiasme, want dit doe ik er echt bovenop. Ja. Maar nee, daar heb ik echt geen moment. Toen ik zwanger was, vroegen mensen me gewoon van, oh wat doe je nou met de hond? Ja, ik zeg, wieso, wat doe ik met de hond? Ja, het is wel een grote hond, misschien gevaarlijk, maar ja, dit doet echt geen vleegwoord. Laatst waren we met een stel vriendinnen en kindjes allemaal bij ons aan het spelen en dan doe ik hem eerst even apart, dat de ergste drukte van hem eraf is. Ja, mooi! En daarna erbij en hij speelt gewoon hartstikke leuk met die kindjes. Ja. Ook met zijn balletje, als Mats dat afpakt, dan vindt hij echt niet erg en die vindt alles goed. Waar staat er nou het meeste op, kleine Mats? Ja, ze zeggen op mij. De ogen denk ik ook, hè, vooral. Ja, en mijn vriend zegt de ondeugd dat hij ook van mij geeft. Oh! Ja, nou wordt het spannend. Ja. En Mats? Ja, hij lijkt veel op mijn vader ook. Ja? Mijn vader is ook onderwijzer en toen hij een jaar was, kwam ik iemand tegen en die had bij mijn vader in de klas zitten. Ja. En die zegt, ik zie meester Rob erin, zegt ze. Meester Rob. Ja, dat zeggen er wel meer. Dan ga je me toch niet vertellen dat Stig ook in het onderwijs zit, of wel? Nee meer. Nee meer. Waar gezeten? Wou gezeten, ja. Dus die ga je ook voor de klas Ik heb ook voor de klas gestaan, ja. Wat? Ja, dat is met paplepel ingegoten en mijn moeder ook. Moeder, vader, opa. De vader van mijn opa stond ook voor de klas. Hij was directeur in Ospel. Dus dat zit toch in de familie. Ja, ik heb dat wel eens dukker gezien in families, dat er veel in het onderwijs terechtkomt of zo. Wat is dat, wat is dan toch voor dich dan de verlokking van het onderwijs geweest? Ja, ik denk omdat ze het gewoon zuus van kleins af aan. Ja, papa bij ons dan, ik kom uit Horst, leraar gewoon in het dorp en dan ga je toch zo op dezelfde school. Meester dus, Rob. Meester Rob. Dus de zuus dat toch, dan ga je met pap mee in de klas en dan vindt ze dat leuk en op een gegeven moment dan ben ze 14 en dan denkt ze, oh leuk met die kinderen werken. Ja, dan ga je ze dat ook doen. Basisschool? Basisschool, ja. Oh, moeten we weer af. Wat was die groep? Ik vond bovenbouw leukste. Ja? Ja. Ik vind die kleintjes ook hartstikke leuk, maar voor de klas vond ik vooral bovenbouw leuk. En waarom? Iets meer tegengaan zal? Ja, je kunt zo iets meer, ja met kleintjes kun je ook gesprekken voeren, maar met bovenbouw toch net wat meer. En dit is een rondje, was ze iedere dag wel even Max? Ja, 1-2 keer. En hij werd ook al precies waar heer wil altijd? Ja, soms gaat er wel een kant op wat niet mag. Nou wordt het tegengehouden. Mats, zullen we die kant op gaan? Nee, die kant. Ja, dan moet je mama een handje geven bij de straat. Dat ging net goed. Ja. Dat ging net goed. Voorzichtig voor ijs, hè? IJs heeft heel veel pijn in zijn oog. Ja, ijs. Omdat er misschien een heel klein beetje op een ijsbeer liep. Ja, nee, die heeft een of andere beschadiging in zijn oog. Ik weet niet wie je Nee, ik bedoel zijn naam. Oh, zijn naam. Ja, gewoon een witte bokser, ijs. Heel vaak zeggen mensen ook snow of white of halen ze alles door elkaar. Hey, werd ze al, want de tweede is op komst. Ja. Werd ze al wat voor merk het wordt? Ik weet het, ja. Maar het is nog geheim? Het is nog redelijk geheim, ja. Ja, wat doet hij? Vraag het maar. Nee, mama. Oh ja, mama weet wat hij doet. Hij is aan het filmen. Ja, het is nog geheim. Tenminste, we proberen het geheim te houden. Eigenlijk is dat wel moeilijk, maar... het is nog niet goed gelijk. Het is nog niet goed gelijk, nee. En waarom was het voor... want die vriend werd het ook, neem ik aan. Waarom was het ook belangrijk om het voor de geboorte wel al te weten? Ja,
Ik wil het per se weten. Mijn vriend die had zoiets van, oh, dat is ook wel leuk als het een verrassing is. Ja. Maar ik ben een beetje wel een controlfreak. Ik wil altijd alles weten. Ik wil het gewoon goed voorbereid hebben ook. Ja. Maar tegenwoordig hoeft ze met... ja, die kan heen nergens heen. Ja, ik ken Oh, wacht, daar is hij. achter het huis ergens. Maar de hoeft tegenwoordig met kleuren van kinderkamers niet meer echt rekening te houden, Nee, toch? nee. Nee, ik woei geel. Het is niet geel geworden, want dat vond mijn vriend niet mooi, maar ik woei geel. En ja, dat kennen we allebei, toch? En de naam? Ziet je door al goed? Nou, nog niet helemaal. Niet helemaal. Nee, maar ik heb mijn oma, heb ik op haar sterfbed verteld wat het geslacht wordt. Oh, Heb ik ook verteld tussen welke namen dat we twijfelen. En Ja. toen heeft oma eigenlijk een naam gekozen. Dus dat zie je hem eigenlijk wel motiveren, vind ik. Even kijken waar de hond is. wat bijzonder. IJs, kom! Kom, dat mag niet. Ja, oma vond één naam toch wel echt het mooiste. Dus ik heb tegen mijn vriend gezegd, dat moet hem eigenlijk gewoon weren. Hè, omdat oma dat nog gezegd heeft. Ja. En iedereen heeft bij oma nog proberen te vissen op het laatste moment van wat huurde. En oma zei, nee, ik zeg het niet. Dus dat het is wel speciaal dat ze het toch weet. En dan zou ze misschien kunnen zeggen Oh, dat... wacht. Sorry. Jongens, kom eens hier. Wat een actief Dat kind. mag niet. Nou, kom. Hoppakee. Eruit. Nou ben je Ja, en een balletje. Big en een smile, hè? zakje. Hé, maat. Nou, kom. Maar dan- Hier. Dan zou ze dus eigenlijk kunnen zeggen, tot slot, Ja. dat kleine Mats heeft een beschermengel in opa. Ja. En nummertje 2 heeft een beschermengeltje in opa. En oma. Ja, als super kies. En we doen met de duipnamen doen we ook de andere opa's en de andere oma's. Want natuurlijk hebben we ook opa's en oma's van mijn vriend. Die doen we dan ook Ja. vernoemen. Dat Wat vinden we leuk. wel mooi. Nou, dan zien wij in ieder geval kloor. Ja. Ik had nooit gedacht dat we nog samen zouden gaan wandelen vandaag. Ja, dat kan je niet anders met hond en kind. Kunnen we niet op één plek stil blijven staan. Denk ze dat we Mats nog zover krijgen dat hij met ons op de foto wil? Even Oh, heel snel. tuurlijk. Ja? Ja, tuurlijk. Mats, Mats, kom, foto! kom op de foto. Kom maar weer, mama. Kom! Wil ze op de foto? Ja, foto maken. Wie duist dan altijd kijken op de foto? Waar moet er staan? Hier. Ga je Hier. daar staan? Oké, nou is Oké. goed. Komen wij bij jou staan, ja? Ja? Maken ze van onze foto. Goed?